Welkom bij de bonusaflevering van Project M1. De auto die BMW nooit bouwde, ik wel wilde hebben, dus zelf heb gebouwd, heb geprobeerd te verkopen, maar die kennelijk echt alleen ik wil hebben, want niemand wilde hem kopen. En ja, wat doe je dan? Dan ga je ermee rijden en verder testen. En toen kwamen er zo langzaam maar zeker toch nog wat zaken aan het licht die verbeterd konden worden. Dus dat gaan we vandaag doen. Project M1 heeft 450 pk en geen snelheidsbegrenzer meer. En als je op de snelweg het gas intrapt, dan lijkt het soms wel alsof hij nog meer vermogen heeft dan dat. Het gemak waarmee die auto richting de 300 km per uur rijdt is ja, groot. Maar een van de dingen waar ik me van het begin af aan min of meer aan gestoord heb, dat waren de remmen. En ik heb 4 verschillende configuraties onder de auto geprobeerd. Namelijk de originele remmen, het originele formaat met Goodrich staalomvlochten remslangen en EBC Yellowstuff remblokken, Brembo Sport remblokken en EBC Blue Stuff remblokken. En al die configuraties die hebben hun eigen eigenschappen. En hoewel ze allemaal min of meer geschikt waren voor gebruik op straat en ook sportief rijden, was er één situatie waarin ze het allemaal moeilijk hadden. En dat is afremmen van zeer hoge snelheid naar lagere snelheid. Dus bijvoorbeeld van 280 terug naar 100 km per uur. En tijdens mijn laatste trip naar Duitsland, toen we de M1 mee hadden om een auto bij KW af te leveren, viel dit weer op. En recent heb ik er nog met 3 man en wat bagage ingezeten in Duitsland. En dan merk je aan alles dat de remmen het zwaar hebben. Daarom heb ik besloten, zolang de auto toch nog van mij is, om een nieuw product te gaan testen. En dat is de BMW M Performance remmenset. Die M-Performance remmenset heeft aan de voorzijde van de auto in plaats van een remschijf van 340 mm remschijven met een diameter van 374 mm. Dat is een enorme hoeveelheid oppervlakte erbij. De remschijven aan de achterkant die blijven hetzelfde formaat. Maar ook daar komen er nieuwe remklauwen op. Deze sets zijn in 3 verschillende kleuren te krijgen. Rood, oranje en goud. Helaas niet in het M-blauw van BMW. Ik heb er even over moeten twijfelen. Maar met de kleur die mijn auto al heeft, was er eigenlijk maar 1 keuze passend. En die ga ik nu aan jullie onthullen. Goud. Nu kan ik me voorstellen, als je al wat afleveringen van Project M1 hebt gezien, dat je denkt, ja Joep, dat van die remmen, dat snap ik wel. Maar die Eventuri, die had jij toch al? En dat klopt, die had ik. En daar was ik ook heel blij mee. Maar er meldde zich een klant die ook heel graag een Eventuri wilde. En die wilde hem eigenlijk op vrij korte termijn. Dus ik heb mijn Eventuri verkocht. En je weet pas wat je hebt, of eigenlijk had, als je het niet meer hebt. En die miste ik zo, dat ik besloten heb om er een nieuwe op te zetten. Daarnaast is het ook alweer 10.000 kilometer geleden dat ik de olie ververst heb. En hoewel BMW zegt dat die olie wel 30.000 kilometer mee kan in sommige gevallen, ja, daar ben ik het sowieso niet mee eens. Ik adviseer 20.000 te hanteren tussen de beurten. Maar getunede auto's waarvan het vermogen ook regelmatig aangesproken wordt, die mogen wat mij betreft nog wel wat vaker. Zeg na 15.000. En hey, ik heb een garagebedrijf en zo'n auto. Dus ik doe het lekker na 10.000 al. Dan blijft het maar gewoon goed en fris.
We hebben net aan de bovenkant van de motorruimte het een en ander gedemonteerd om de auto een beurtje te kunnen geven. En bij een beurtje hoort ook het nakijken van een auto. Nou rij ik er zelf mee, dus ik ken hem goed. Maar toch check ik het een en ander even. Dus ik heb iets meer losgehaald dan strikt noodzakelijk is. Gewoon om even te checken of het allemaal in orde is. Zo, ik spoel even de oude remvloeistof van deze klauwen af. De remvloeistof is namelijk ontzettend chemisch en lost de lak van die klauwen op. Maar die klauwen die zijn hartstikke waardevol. Die ga ik verkopen. Dus dan moet ik natuurlijk niet hebben dat de lak eraf brandt door remvloeistof. En het mooie aan remvloeistof is dat je het met water perfect weg kan spoelen. Jullie hebben me net de remklauw met schijven en blokken rechtsvoor zien demonteren. En normaal zit ik in team eerst alles eraf en dan de nieuwe spullen erop. Maar omdat ik nu alle benodigde gereedschappen hier klaar heb liggen, pak ik vandaag een iets andere route. Ik haal nu nog de keienvanker, remankerplaat, de windgeleiding eraf. Dan maken we alles schoon en ga ik meteen nieuwe spullen erop zetten. En dat ga ik 4 keer, dus bij ieder wiel 1 keer herhalen. Jullie zien mij net een schroefje hergebruiken. Soms zitten die erbij bij nieuwe remschijven. Maar over dit specifieke schroefje zijn een hele hoop misverstanden. Het enige wat dit schroefje doet, is ervoor zorgen dat de schijf op zijn plek blijft als je de wielbouten losdraait. Een remschijf die wordt op zijn plek gehouden door een wiel wat tegen de wielnaaf aangetrokken wordt door de 4, 5 of 6 of hoeveel wielbouten dan ook. Dit schroefje doet helemaal niets voor het vastzitten van de remschijf. Het zit er echt alleen als montagehulp. En kun je dus ook prima hergebruiken. De eerste is klaar, nog 3 te gaan. De remmen zitten erop en die moeten nog ontlucht worden. Maar dat ga ik pas als allerlaatste doen. Ik ga nu eerst het oliefilter eruit halen en de olie aftappen. Daarna, terwijl die motor lekker staat leeg te druppelen, ga ik de Eventuri monteren. Dan zetten we het oliefilter terug, vullen we de olie weer en gaan we de remmen ontluchten. Dus we zijn halverwege, maar nog wel eventjes bezig. Ik heb weer wat olie in de motor gedaan, de Eventuri zit erop en ik heb het paravan schoongemaakt. Dat waren al die bladeren die je net in de lucht zag vliegen. Nou is het tijd om de remmen te gaan ontluchten en dan zijn we al aardig in de buurt van de proefrit. Zo, nu is het tijd voor een eerste proefritje om het geheel even aan elkaar te laten wennen, zal ik maar zeggen. Ik moet hem zo meteen nog programmeren. De auto moet namelijk weten dat hij deze remmenset heeft. Dus dit is niet de normale remblokvervanging die ik hierin programmeer, maar daadwerkelijk het feit dat hij een grote remmenset heeft. Dat is een handeling die we met de originele BMW apparatuur uitvoeren. Dat ga ik zo eerst nog even doen. Nee, dat ga ik niet eerst. Ik ga eerst een rondje rijden. Kijken of alles droog is, of nergens meer lekt. Of ik misschien nog een keer de remmen moet ontluchten. Als dat allemaal in orde is, dan bouw ik hem helemaal dicht. Dan doe ik het programmeerwerk. En dan is hij klaar. We zijn bij de laatste stap aangekomen in programmeren van het onderhoud. In het digitale serviceplan
in de auto en ook meteen bij BMW op de server. En het aanzetten van de M-Performance remmen optie. En daarvoor gebruiken we ISTA, Integrated Service Technical Application. Dit is het originele BMW-programma. Dus we hebben een account bij BMW. Dan mogen we dit gebruiken. We hebben de originele BMW-dongel. En daarmee kunnen we feitelijk hetzelfde als de dealer. En we gebruiken dit vooral voor programmeerwerkzaamheden. Als je diagnose moet stellen, dan is het in een hoop gevallen eigenlijk veel beter om zelf na te denken. En gebruiken we dus ook niet deze tool, of althans niet overwegend. De finale proefrit is aangebroken en dat kostte toch nog wat meer tijd dan ik had gehoopt. Maar het programmeren met de originele tools, dat is eigenlijk dramatisch. En in mijn geval was er ook een software update beschikbaar voor mijn auto. En dan kun je niks programmeren zonder dat je ook die updates uitvoert. Maar daar heb ik helemaal geen zin in, want dan ben ik mijn tuning weer kwijt. Moet ik dat weer opnieuw doen. Dat kan op zich wel een keer. Maar ja, het is vrijdagmiddag. Ik wilde het gewoon af hebben. Dus ik heb even een andere diagnosetool gepakt, want we hebben er een paar. Waarmee ik wel in staat ben om die aanpassing uit te voeren. Die auto te laten weten dat die andere remmenset erop zit. Zodat ik ermee kon rijden. En dat is nu. Ik heb na mijn eerste korte proefritje ook nog een keer de remmen ontlucht. Daar kwam er een heel klein beetje lucht uit. Maar het pedaalgevoel is nu wel direct veel beter. Dat kan dat laatste druppeltje lucht geweest zijn wat er in de remmen zat. Maar dat kan ook die software aanpassing zijn. De tijd zal het leren. De grote test van het geheel is natuurlijk als ik binnenkort weer eens de autobaan op ga over de grens. Om het ware potentieel te gebruiken en met hele hoge snelheid te gaan rijden. En die update die volgt uiteraard. Als ik zo terug ben op de zaak en alles is nog steeds in orde, dan kruip ik nog heel even achter mijn computer. Want één belangrijk detail moet ik jullie natuurlijk nog vertellen. Wat kost die remmenkit eigenlijk? De kosten van een Big Break kit. Laat ik hiermee beginnen. Je kunt enorm veel wisselen met remblokken, ander soort schijven, remslangen, remvloeistof. Maar er is eigenlijk nauwelijks iets zo effectief als het vergroten van het oppervlak van je remschijf. De Amerikanen zeggen dat over cilinderinhoud van motoren. There's no substitute for cubic inches. En daar hebben ze een punt. Als je iets groter maakt, een motor groter maakt, is het makkelijker om meer vermogen te genereren. Als je remmen groter maakt, is het makkelijker om meer energie om te zetten. En ik heb inmiddels wat kilometers gemaakt met die kit. En op het piepen van de remmen na, want performance remblokken, dus die piepen soms een beetje, ben ik er zeer, zeer content mee. Hij remt gedoseerder. Het voelt alsof ik veel meer capaciteit aan boord heb. En dat klopt ook, want het oppervlak van die voorste schijf is bijna 2 keer zo groot als dat het was. Maar dat kost wel wat. De kit, zoals ik hem bij BMW heb aangeschaft, bestaat uit de remklauwen rondom, blokken rondom, de voorschijven en de platen daarachter en de slijtagesensoren. De achterremschijven zitten er dus niet bij. En die set kost €2231,40 ex-BTW. En de achterschijven kosten dan nog €200 ex-BTW per stuk. Inclusief BTW is dat €3.183,99 aan materiaal. Dat klinkt misschien als veel, maar voor performance rembegrippen is dat eigenlijk een koopje. Dan moet je het nog wel installeren. En met wat programmeerwerk erbij zit die set in, een beetje afhankelijk van hoe snel het programmeren gaat, 4 à 5 uur onder. Een flinke klus. Maar wat mij betreft is het zowel, als je kijkt naar wat je terugkrijgt voor de tijd die je investeert en het geld dat je uitgeeft aan de onderdelen, is het een hele goede value for money. Dat gezegd hebbende zitten de totale kosten van project M1, inclusief dus aanschaf en die eerdere €61.000 die al gekost had. Nu met het onderhoud, inmiddels ook 4 nieuwe continentaalbanden, ruitenwissertjes dus weer en die remmenset op
nou ja, pakweg 65.000 euro. En hoewel dat ongelooflijk veel geld is, heb ik in de tussentijd ook in een heleboel andere 1, 2, 3, 4, 5 series gereden. In M3's, in M4's en in M2's. En ik kan met recht zeggen dat ik voor dit geld niet zou weten wat ik moet kopen dat beter rijdt dan mijn eigen M1.